Yeah. Aan het einde van de dag sta je er alleen voor, je weet toch? De beste bode is de man zelf. Zeg me, kom je dansen in de regen met mij? Door de storm in het heet van de strijd? Vertel me. Ja, je bent een stoere, ruige rapper. MC Rauwkost kennen we hem. Maar hij had wat anders van plan. Hij heeft zich nou gericht op kinderboeken. Hij heeft een kinderboek geschreven. En hij is hier om er alles over te vertellen. Welkom. Dankjewel. Dank je. Ja, want wie ben je in het echte leven, zeg maar? Wat doe jij? In het echte leven ben ik trotse vader. Onder andere van Genoa die naast me zit. En van Alia en Elijah. Ja, En een trotse zoon van mijn ouders. Die mij, Fantastisch. een hele trotse romondenaar. ja. En hoe lang rap jij al? Ik ben vanaf mijn 8e begonnen met dichten. Ja. En dat komt eigenlijk door middel van het overlijden van mijn oom. Die is toen overleden aan de vervelende ziekte, kanker. En hij had toen een brief achtergelaten aan mijn nabestaanden. En het heeft mij als kleine jochie van, hoe oud was ik ongeveer? Ik denk 8, 9 ongeveer zijn leeftijd. Het heeft mij zo gepakt dat ik toch begon met het dichten. En mijn broer die was ook een dichter en zodoende is het toch met het dichten eigenlijk begonnen. Ja, met taalkunst. Ja, Ja. Ja. En wat moeten wij ons daarbij voorstellen? eigenlijk wat recht uit je hart komt, zo dicht mogelijk bij jezelf blijven. En echt alles. Ik schreef over de natuur, mijn liefde voor de natuur, mijn liefde voor muziek. Mijn broer was ook een hele grote voorbeeld voor mij, ook mijn zus natuurlijk, maar, maar mijn broer was toch wel, en dat uitte zich ook en dat ik het wou vastleggen op een of andere manier. Ja. Jullie gingen hetzelfde pad in, zeg maar, een beetje dezelfde richting op. Nee, eigenlijk niet. Ik kan me heel erg vinden in, ik ben je naam even kwijt, maar ik kon me heel erg vinden in van er is niemand anders dan ik. Dat is gewoon alleen ik. Mooi. Ja. Ja. Als je naar de muziek luistert van de afgelopen jaren die je gemaakt hebt, vaak in samenwerking met mensen die toch redelijk bekend in de scene zijn, Ja. een paar dingen vallen op. Het ene is de West Coast style. Een beetje in lijn met wat misschien wel degene is waar je vaak mee vergeleken wordt, Snoop Doggy Dogg. Qua uiterlijk inderdaad. Ja, hoor ik qua dat uiterlijk. Vaak, ja. Maar die West Coast style, dat is iets wat je heel erg aanspreekt. Ja, dat komt er eigenlijk, zoals ik zeg, het uiterlijk misschien Snoop Dogg, maar voornamelijk het innerlijk komt van Tupac Amaru Shakur. Hij is ook eigenlijk een overleden rapper, op zijn 25e is hij doodgeschoten. De legendarische rapper. Een legendarische rapper, maar ook een poëet en een kunstenaar. En iemand die revolutionair was en met het leven meeveerde. En eigenlijk toch wel zijn voetsporen niet alleen probeerde te zetten, maar ook achter te laten voor generaties daarna. En hij zei ook altijd, ik hoef de wereld niet te veranderen, maar zolang ik maar as long as I can spark the brain. Ja, en dat vond ik wel heel mooi. Ja. Ja, als je luistert naar jouw muziek, en ik heb dan maar een paar nummers beluisterd, moet ik bekennen. Dan zijn een paar, er zijn heel verschillend. Laten we daar eens mee beginnen. Sommige zijn echt een beetje van die gangster rap. En zo praat je dan ook, en zo doe je dan ook. En ja, bang bang, het gaat over pistolen en drugs en weet ik veel wat. Hoe zit je daarin? Is dat iets wat erbij hoort? Dit is eigenlijk voor mij vanuit huis uit ben ik eigenlijk opgegroeid met verschillende genres. Dus niet alleen hip-hop of gangster West Coast. Ik kom er zo op terug. Maar voornamelijk ook Nirvana, Guns N' Roses, reggae was heel erg geliefd in ons huis. Hindoestaanse muziek, volksmuziek, Nederlandstalige muziek, André Hazes, Mozart. En ga zo maar door. En, Heel breed Klinkt scala. als een heel prima breed. basis. Ja. Maar de West Coast, voornamelijk wat ik ook mooi vond, en dat heb ik ook overgenomen van Tupac eigenlijk, dat is niet dat ik het leefde. Ik ben geen gangster in de zin van om mensen neer te schieten of dood te maken of pijn te doen of te kwetsen überhaupt. Maar wel het reporten zeg maar van wat ik meemaak en wat ik zie. En een stem zijn of een spreekbuis proberen te vormen voor mensen die geen stem hebben. Ja, maar die ene keer ook al een beetje. Je bent volgens mij gewoon een hele lieve jongen. dat En je staat daar te rappen dat je denkt met zo'n groep eromheen, heel mooi ook die beelden in de mond, oude auto's, dat ziet er echt fantastisch uit. Dan denk ik, ja, maar je wilt ook authentiek en echt zijn. Hoe ruim je dat voor jezelf? Dicht bij mezelf blijven. Ja, mooi. Heel cliché misschien, maar echt dicht bij jezelf blijven en tevreden zijn met wie je mag zijn of bent. Ja. En is dit dan ook dicht bij jezelf? Want we gaan nu eens even naar het kinderboek. Want Ja. hoe is dat zo gekomen? Ja, het is niet alleen door de scheiding gekomen. 5 jaar geleden ben ik gescheiden. Het was een hele moeilijke, donkere periode ook. En daarin heb ik mezelf ook naar het licht weten te brengen. Ik wist altijd dat er wel het einde van de tunnel
een lichtje branden. Maar voornamelijk ook dat ik iets wou achterlaten voor mijn kinderen. Echt gewoon iets neerleggen en neerzetten dat zij ook daarop kunnen voortborduren in de toekomst. Want die scheiding die had grote impact op jou. Ja, Dat zeker. blijkt wel uit wat ik dan daarvan lees en hoor. Ja, klopt. Ik heb heel veel gehouden van mijn ex-partner. En dat was altijd oprecht natuurlijk. Ja, en dat is als je dat een gewenning hebt, hè, verschillende patronen dagelijks meemaakt. En dat is er opeens niet. Ja, mijn zus die noemde dat de Dark Night of the Soul. Daarvoor heb je het over. En toen ik uiteindelijk er zelf doorheen ging. Als ik nu terugblik, 5 jaar geleden, zou ik echt niet denken dat ik zo kort eigenlijk, binnen 5 jaar, toch wel weer sterk in mijn benen kon. Hier nu Nee, weer dan- zo te staan. Ja, zeg maar. Met een paar van die liedjes, en dan komen we daarna weer terug op het kinderboek. Ja. Dansen in Regen, Ja. wat je samen met Piano Zano hebt gedaan, en Ja. Paparazzi. Die beide gaan eigenlijk min of meer over die verhalen. Ja. En ja, ik vind het persoonlijk ook hele sterke nummers, waarbij je heel authentiek naar voren komt. Ja. Ja, Dansen in Regen is eigenlijk gebaseerd op. Kijk, je moet niks in het leven, ik ben heel voorzichtig daarin, maar we moeten niet wachten op totdat de storm voorbij is, maar leren dansen in de regen. Dat Ja. klinkt fantastisch. Ja. Dan komen we terug bij het kinderboek. Ja. Daar is de link eigenlijk te vinden, denk ik, tussen dat Ja. verhaal en je muziek. Ja. Het is eigenlijk ook gebaseerd op een hele jonge dame die ik heb leren kennen na de scheiding. 2 jaar later, na de scheiding, had ik een vriendin van mij leren kennen. En zij was toen 33 en ze was heel erg bang dat zij de 34ste levensjaar niet zou bereiken, omdat haar tante overleden is aan baarmoederhalskanker. En zij, in haar familie kwam dat ook heel vaak voor. En ja, zo begonnen we eigenlijk tijdens telefoongesprekken eigenlijk heel vaak erover te praten. En ik voelde haar altijd ja, wat ze bedoelde. En in het begin was het van, joh, je stelt je misschien aan of wees niet bang, wees positief. En zo is het eigenlijk toch ontstaan ja, met Suzy en de Eekhoorn, dat Suzy ook zwart-wit bladzijdes heeft in haar leven. En toch weet kleur te brengen daaraan. Het was een moment dat je eigenlijk alle twee stilstond bij die sterfelijkheid. Ja. Ja, dat is ook wat. Ja, rouw is niet alleen verbonden met dood, vind ik. Weet je wel, het rouw is ook het rouwen van het verwerken van een verlies. Ja. Eens, ja. Het boek ligt daar. Ja. De picknick, hou het maar eens omhoog, Noah. Ja. Ja, kijk, daar is het. Beetje lager, dan zien we het ook. Ja. Wat vond je ervan toen je het voor het eerst zag? Ik vond het best leuk Ja? dat hij een kinderboek had geschreven. Ik wist er eerst helemaal niks van. En het verhaal, vond je dat ook leuk? Ja, ik heb hem zelf ook thuis. Ik heb hem ook zelf gelezen. Ah, goed zo. Papa had hem toen ook voor mij 1 keer voorgelezen. Mooi. En heeft je vader ook gevraagd aan jou wat je ervan vond toen hij er mee bezig was? Of kon je het pas Ja. zien toen het klaar was? Tot ik zijn beeldredactie mocht zijn. Oh, oké. En dat was ik dus ook geweest. Oké, Ja. en wat heb je dan gezegd dat er anders moest? Soms had hij plaatjes, verkeerde plaatjes, dan moest hij weg. Oké, en wat was dan een verkeerd plaatje? Kun je een voorbeeld noemen? Ik, Dat weet ik niet meer. Weet je niet meer? Misschien Nee. moet papa even helpen. Misschien met de overgang van zwart naar wit bladzijde. ja. Van zwart-wit en dat het weer naar kleur ging. Ja. Het is wel mooi als het proces de kinderen daarbij betrokken zijn. Ja, ik probeer mijn kinderen altijd erbij te betrekken. Ook als ik optredens heb. Ik ben niet van het mijn kinderen overlaten aan de oppas. Of zo. Ik neem ze liever mee en dat ze ook zien van waarom ik weg ben. Ja. Voor een paar uurtjes. En dat ze, ja, ze moeten niks. Want ik had de middelste had ik ook gevraagd, wil je mee? Maar hij zei nee, ik ga lekker naar buiten. Weet je, dus ja, doe je Het is ding. mooi weer. Ja. Zeker, precies. Ja, mooi. En we gaan een stukje luisteren, want volgens mij mag jij wat voorlezen, of niet, Noah? Eerst mag hij en dan ben ik. Ja, Eerst doe ik die, doe jij die? ja, ik doe die. Goed. Die eerst. Wanneer Suzy verdrietig is, sluit ze haar ogen. Haalt ze diep adem door haar neus en denkt ze aan iets dat haar blij maakt. Alles krijgt weer kleur en uit het niets verschijnt Storm de Eekhoorn. Hij gaat naast Suzy op het aanrecht zitten en kijkt haar aan met zijn kleine kraaloogjes en vraagt: Suzy antwoordt: dat is goed en dan mag jij voor in de mand. Ja, laten we gaan. Tijdens het fietsen kijken Storms kraaloogjes vlijtig rond. Hij ziet van alles. Tulpen, zonnebloemen en reuzengrote bomen, waar hij maar al te graag in wil klimmen.
Een lieve gele vlinder genaamd Sepje komt Suzy en Stoms vergezellen en fladdert lekker met hen mee. Hebben jullie trek in iets lekkers, vraagt Suzy. Ja, laten we picknicken. Nou, mooi. Oké, Goed zo. Goed super. gedaan. Ja, goed gedaan. Hoe kijk je terug op dit boek? Ik kan het nooit droog houden. Ah. Echt, en dat meen ik echt. Ik weet niet, Ja. er zit zoveel emotie, liefde, energie. Het heeft alsof het een ziel heeft. Ja. En ik wil er ook niks aan aanpassen. Ik heb toen met mijn schoonbroer gesproken en iedereen had wel wat te zeggen natuurlijk. En op een of andere manier wou ik het gewoon zo laten zoals het was. Gewoon de doffe groene kleur met, dit is deel 1 trouwens, deel 2 krijgt een andere kleur. Ik ga 9 delen schrijven, dat is in ieder geval de Mooi. intentie. En ze wordt ook ouder, dus in deel 1 is ze 7, deel 2 wordt ze 9, en deel 3 is ze nog kind. En dan moet ik overstappen naar jeugdboeken. Maar het wordt wel een reeks van 9, ja. En ja, ik weet niet, het raakt me altijd als ik het lees, vooral ook het slotwoord en het dankwoord, wat daar naar voren komt, zoals, weet je wel, zaken zoals mijn moeder, die las me altijd voor uit het boek van Nelly Donker, naar bed. En dat je dan ziet dat een moeder tijd neemt, weet je, om met haar kinderen te zitten en voor te lezen en zich in te leven. Dat heeft mij misschien zo niet gangster gemaakt zoals ik ben geworden, ja. Maar dan ben ik, en mijn broer die las me voor uit de Gouden Pen van Dick Laan. Mijn zus die had me ooit eens een keer een boek gegeven van Jules Verne, De Reis om de Wereld in 80 dagen. Fantastisch. Mooi. Ja, dat zijn legends voor mij, weet je. En ja, ik ben heel erg fan van Annie M.G. Schmid, Ja. vandaar de zonnebril. Ik probeer hem niet te kopiëren, maar daarom geen hoed, maar een bandana. Ja. Hè? Paul van Loon. Ja. Ik wil dat ook doorzetten en ook doorgeven aan de jeugd, dat ze weten van, het is niet altijd gangster om iemand pijn te doen. Het is liever gangster om jezelf te zijn en iets over te dragen waar iemand blij van wordt. Iets goeds te doen. Ja, vind ik wel. Mooi. Lijkt me een mooie slotwoorden. Hartelijk dank voor jullie komst. Ik heb nog een bloemetje voor jullie, namens Suzy. De tulpen. Storm. Oké. Ja, Nou, oké. dankjewel. Alsjeblieft, zolang ze er nog zijn. Hartelijk ja, dank. Dankjewel. graag gedaan. En waar is het boek te koop? Je kan hem overal bestellen online. Hij is niet fysiek verkrijgbaar. Hij was een tijdje fysiek verkrijgbaar bij de Reed Shop in Roermond. Oké. Ook dankjewel naar Bart Knoops. Mag ik nog iemand bedanken? Zeker. De mevrouw die mijn haren altijd doet, Fiorella, hier bij Fio, ik heb haar dat beloofd. Dus bij deze. Ja, het boek is overal verkrijgbaar. Je kan het bij de Bruna krijgen, de Reed Shop, boekenbestellen.nl. Ikzelf, het is een non-profit, dus ik ga er ook geen cent van in mijn zakken steken. Ik wil het ook niet. Wat ik wel ga doen met het geld is een beetje afgekeken van Fiep Westendorp. En dat is als je zo'n... dit is dan niet van mij, maar dat is van Fiep. Ja, Hè? Als je ja. zo eentje haalt, dan gaat er 1 euro naar de Oranje Fonds. Nou, ik wil niet alleen het geld doneren, maar ik wil gratis voorleesmomenten geven. En dan wel iets achterlaten voor de kinderen, zoals een klein eekhoorntje. Mooi. Nou, wordt een prachtig. nog Ja. mooier boek als er een goed doel aangekoppeld is. Zeker. Nogmaals dank voor je komst. Graag Hou ons gedaan. op de Jullie hoogte bedankt. van de ontwikkelingen en kom gerust een keer terug. Dankjewel. Wanneer de lucht grijs en zwaar lijkt te zijn en ik voel me alleen, zo klein. De bomen fluisteren zacht mijn naam. Storm, mijn vriend, houd me niet kalm maar warm. Kleuren komen, kleuren gaan, in mijn hoofd een regenboogbaan. Storm en ik, we vliegen vrij, mijn wereld leeft door fantasie. De eekhoorn wijst naar een gouden plek, een picknick vol dromen, niets houdt me tegen. Met elke hap verdwijnt mijn verdriet, de wereld zingt weer en ik zing mee. Kleuren komen, kleuren gaan, in mijn hoofd een regenboogbaan. Storm en ik, we vliegen vrij, mijn wereld leeft door fantasie. Kleuren komen, kleuren gaan, in mijn hoofd een regenboogbaan. Storm en ik, we vliegen vrij, mijn wereld leeft door fantasie.
Deze uitzending wordt mede mogelijk gemaakt door Hotel en Grand Café De Pauw en Oomktime Roermond.